Witte Donderdag gingen de voetjes van de vloer bij het jaarlijks terugkerende White Thursday op de Markt in Kerkrade. Ondanks de regen maakten DJ's als Marco, Kim K en Billy the Kid er een muzikaal feest van. White Thursday is een dance-event voor met name gericht op de jeugd. En het is in 2011 ontstaan. Toen we de campagne gevoerd hebben om het glazen huis van 3FM naar Kerkrade te halen. Dat is toen niet gelukt. Maar wat wel gelukt is om dit evenement van de grond te krijgen. En nu al de 11e keer te laten organiseren. En waar heel veel jeugd naartoe komt. En wat je ziet hier op de markt, gratis entree, voor iedereen toegankelijk. Dus ik denk dat het heel veel te bieden heeft voor Kerkrade. Het is ondertussen alweer de 11e editie van het evenement. Voor sommige DJ's een heus feestje waar ze al vaker hebben mogen staan. Nee, het is niet mijn eerste keer. We moeten echt heel goed gaan nadenken hoeveelste keer het wel is. Ik denk dat dit vandaag mijn 3e keer is geweest, ja. Dit is mijn allereerste keer White Thursday. Ik geloof de 2e keer, hè? Of de 3e keer. Voor mij is het de 3e keer. Ja, dan zal het voor mij ook de 3e keer zijn. Ja, Volgens mij voor jou de 2e en voor mij de 3e. Okay, ik heb de eerste nog gedaan en daarna hebben we 2 keer met z'n tweeën. Ja, altijd leuk. Ik ben zelf van Kerkrade geboren en getogen. En het is wel leuk om op zo'n evenement te staan. Je ziet toch wel wat bekenden van vroeger. En het is gewoon leuk om in je eigen dorp te draaien. Nou, Parkstad blijft een thuiswedstrijd, dus het is altijd fijn om thuis te zijn. Ik sta niet vaak meer hier in Parkstad, maar als ik hier sta is het wel gewoon welkom thuis. Leuk voor Kerkrade, leuk voor ons. Ja, zeker. Zeker een leuke plek om te staan. Ja. Het was een thuisfeestje dat je met je eigen publiek en met z'n tweeën maakt het natuurlijk extra leuk. We draaien meestal alleen. De laatste tijd doen we wat meer samen. Dus dat is eigenlijk wel voor ons een beetje lachen op de thuisbasis. Ja. Nou, ik heb al vaker in Parkstad gedraaid. Eigenlijk regelmatig. Bijna maandelijks, dus het is niet echt heel nieuw voor mij. En ik draai ook heel vaak in Kerkrade. Dus vertrouwd, heel vertrouwd voelt het. Ik moet zeggen, de jongens van Liggen Geluid was allemaal super netjes verzorgd. Apparatuur was goed. We hadden alleen een beetje pech met het weer, maar voor de rest was het leuk. In mijn set draai ik nu altijd Coming to My Life. Dat is natuurlijk mijn laatste release en het gaat gewoon heel erg goed. Hij staat ook iedere keer aan en ook hier bij White Thursday. Dus goed gegaan. Ik denk dat het staat als een huis. Heel mooi evenement. We hopen dat we dit nog in lengte van jaren kunnen blijven laten organiseren. En daar dragen we graag financieel een steentje aan bij als gemeente.